Ik ben Jan Martens, ik ben een choreograaf en ik werk nu aan Jesus Christ Superstar. We zijn deze week begonnen met de eerste week om dat dingen choreografisch uit te testen. Kijken of we dat ruwe, dat grove erin kunnen krijgen. Heel veel verschillende dynamieken, heel veel verschillende dingen kan je erin kwijt. En dat is eigenlijk heel tof om als danser te doen. En ook met zo'n groot orkest. En ook dat voel je dan door je lijf. En dat is ook gewoon heel fijn als je dat mee kan nemen. Er is wel ruimte voor het publiek om natuurlijk afstand te nemen, maar ze kunnen niks ontkennen. Nee. Dus alles gebeurt rondom 360 graden. Dus voor ons is het ook echt een uitdaging. Ik denk dat het een hele mooie mix kan gaan worden tussen echt een hardcore musical en tegelijkertijd Ivo die samen met zijn team iets binnenbrengt in die musicalwereld wat toch heel anders is. Heel grimmig, heel duister, terwijl het toch al die meezingers erin zitten. Dus ja, ik ben heel benieuwd hoe een publiek gaat reageren op iets dat tegelijkertijd heel herkenbaar gaat zijn en tegelijkertijd ongelooflijk verrassend gaat zijn.